De Ypenwacht heeft op de kruising van de Wederer en de Leegsterwei in Warfstermolen 20 ypen herplant. Dit is een deel van het project waar de Ypenwacht mee bezig is. De Ypenwacht gaat in Verliezen eerst Hulderok West met CGBM op te sporen en CGBM te saneren. Daardoor is het goed geslagen om de ypziekte weer om te brengen tot een niveau onder de 1%. Ik in deze gemeente, in Kalmeland. En ja, dan kom je op een gegeven moment weer naar het werkplansje van het ypen die het verzagen bent. De ypziekte wordt overgebracht door een klein beestje. De ypenspuntkever die neemt de skimmel mee. De ypenkever die komt op een yp en die kroept achter de bast. En zo wordt de ypenziekte oerbracht. Dat is één oorzaak. De tweede oorzaak kan wijzen dat de skimmel van de ene beam naar de andere beam gaat via het werkcontact. De kans dat de ypziekte terugkomt is een stuk kleiner geworden. En dat komt puur door het goed ypenbeheer wat nu in Friesland toepast wordt. Ypen zijn steeds minder vatbaar voor de ypziekte. Wat hier waarom planten wordt, dat is de Ulmus levis, dat nemen we de fladderyp. En dat is een inheemse yp. En ja, deze yp, alhoewel die net resistent is, vindt de ypenspuntkever hem net lekker. En kan hij hem goed, gedijt goed in ons landschap. Het is het sluitstuk van de herplant van in totaal 170 ypen in Kollemeland die aan de ypziekte ten prooi vielen. In totaal gaat het in het provinciale project, zoals wij dat nemen, rond de 5200. En in het Waterfondsproject, wat is een project in gemeenten die grens aan het wat, daar worden 4000 voor omplanten. RTV NL